Titel voor vandaag: ChatGPT en aanverwanten voor wetenschappen en wiskunde. Heel kort over de achtergrond waarmee ik dit verhaal vertel. Ik ben onderzoeker aan de UGent in een ingenieursdomein, computationele vaste stoffysica. Heeft niks te maken met de inhoud van deze presentatie. En voor een deel van mijn tijd ook lerarenopleider, vandaar de connectie met het onderwijs. En ik probeer en experimenteer graag met allerlei dingen die technologie en onderwijs, waar die elkaar raken. En dus wat u vandaag zal horen is een deel van weerslag van die experimenten met focus op hoe kan je het gebruiken in het onderwijs. Het startpunt van mijn verhaal is dat de trein van de artificiële intelligentie vertrokken is en die gaat niet meer stoppen. Dus dit is een realiteit waar we mee zullen moeten leven, of we dat nu graag hebben of niet. De trein rijdt. Betekent dat dat we alles wat op die trein zit zomaar fantastisch moeten vinden? Nee. Maar dat is ook niks nieuws. Dat is altijd zo. Met elke evolutie die we als maatschappij en als onderwijs ontmoet hebben, er gaan altijd dingen zijn die moeten geregeld worden. Denk aan pakweg 150 jaar geleden, de auto komt nieuw in onze maatschappij binnen. We moeten daar ergens een manier vinden om daar nuttig gebruik van te maken en de uitwassen in te perken. Dus er komen allerlei regels die zorgen dat dat autogebruik niet zomaar ongelimiteerd plaatsvindt. En dat zal bij artificiële intelligentie niet anders zijn. Op dit moment nog een beetje het Wilde Westen, maar er komen vast wel door ervaring en door schade en schande regels om dat gebruik goed te kanaliseren. En daar zijn we nu met z'n allen, met het hele onderwijsveld, collectief over aan het nadenken. En wat zijn die goede toepassingen? Als er zo'n vernieuwingen komen, kun je 3 dingen doen. Er tegen in verzet gaan. Het feit dat jullie hier zitten, ik denk niet dat er mensen zijn die van de strekking zijn, we moeten artificiële intelligentie uit het onderwijs bannen ten allen prijze. Dus tot die groep richt ik mij niet. Het zal veel eer gaan over hoe moeten we ons aanpassen als onderwijs. Maar beter nog, hoe kunnen we artificiële intelligentie omarmen om er beter onderwijs mee proberen te maken. Een beetje weer zoals bij de auto. Eerst moeten de karren en de paarden en de voetgangers de weg delen met die nieuwkomer. En moet er misschien een strook voorzien worden speciaal voor auto's. 100 jaar later worden er autosnelwegen aangelegd, volledig in functie van de auto. Dus we zitten op dat pad. Alles wat ik hier vertel zal voor mezelf getest zijn met ChatGPT, met de betalende versie van ChatGPT. Hoeft dat te betekenen dat je dit niet zelf kan gebruiken als je die betalende versie niet hebt? Nee, want bijna alles wat in de betalende versie zit, is ook mogelijk in de gratis versie. Zij het met een limiet van per uur mag je maar zoveel interacties doen. En de paar dingen die niet in de gratis versie beschikbaar zijn, wel typisch over een paar maanden zullen die dat wel zijn. En de ideeën blijven toepasbaar in alle andere chatbots, dus wat je ook gebruikt als tool, je zal wel iets vinden waarin je deze ideeën kan gaan uitproberen. Het zal voornamelijk gaan over het gebruik van chatbots, omdat dat nu de meest toegankelijke en courante toepassing is. Maar we houden in ons achterhoofd, er bestaat veel meer. Er zijn de nieuwe types zoekmachines, er zijn toepassingen zoals Notebook LM, waar je op andere manieren met tekst omgaat. Dus die wil ik zeker niet vergeten, maar het is niet de focus van deze 40 minuten. Als we willen weten wat kunnen wij als leerkrachten met artificiële intelligentie doen, is een goed startpunt misschien wat doen onze leerlingen op dit moment. Ik heb zelf ook kinderen in het middelbaar onderwijs. Ik hoor soms mensen uit het middelbaar onderwijs. Dus ik heb een beetje een idee van wat kunnen de leerlingen ermee doen. En een prototype voorbeeld, half uitgevonden, is: we hebben de leraar Frans die
de klas een huistaak geeft, namelijk schrijf in 3 lijntjes in het Frans iets over een onderwerp, bijvoorbeeld de invloed van TikTok op het wereldbeeld van Vlaamse tieners. Wat doen de leerlingen? Ze gaan naar huis, ze openen hun laptop of ze nemen een telefoon, starten ChatGPT en zeggen, ja, doe eens alsof je een leerling bent in het 5e jaar middelbaar. Je leraar Frans heeft je gevraagd om die opdracht te geven. Los die opdracht voor mij op, maar ik wil niet opvallen dat ik dit via ChatGPT gedaan heb. Dus zet er 2 taalfouten in die typisch zijn voor deze leeftijd. De leerling krijgt het antwoord, knipt en plakt dit in zijn antwoordblad en huistaak gedaan. Frans geleerd 0. 10 jaar geleden was zo'n opdracht een perfect valabele huistaak. Vandaag mag je dat eigenlijk als leraar Frans niet meer geven als huistaak, want dit is wat leerlingen ermee doen. Onze leerlingen hebben dus de mogelijkheid om die tools te gebruiken om hun werk zonder denken uit te voeren. Ik zeg niet dat elke leerling dat zo zal doen. Ik zeg ook niet dat elke leerling de achtergrond al heeft om dit te doen, maar de mogelijkheid bestaat er alvast. Dit was voor een taalvak. Ja, taalmodellen, logisch dat die daar eerst ingezet worden. Kan dat ook voor wetenschappen en wiskunde? Zitten we daar met dezelfde problematiek? Een ander voorbeeld, een practicum fysica. Een simpele configuratie van een spanningsbron, een weerstand, een multimeter waarmee je stroom kan meten. En de opdracht van het practicum is, stel een aantal spanningen in, meet de stroom door de weerstand, zet dat in een grafiekje en zoals we in de les gezien hebben, kan je uit dat grafiekje de weerstandswaarde van die weerstand bepalen. En dit zijn de spanningen en de stroomsterktes die de leerling in het practicum genoteerd heeft. Wat we verwachten als leraar, dat is dat er zo'n soort grafiek uitkomt. Die 5 datapunten staan op een stroom versus spanningsas. Daar fit je een kleinste kwadratenrechte door en uit de richtingscoëfficiënt, de helling van die rechten, bepaal je de weerstandswaarde 1719 ohm. De leerling, net als de leerling Frans, die zegt ChatGPT, je bent leerling 5e jaar middelbaar, dit is de opdracht van het practicum, dit zijn de getalletjes die ik gemeten heb, maak een figuur van de stroomsterkte als functie van de spanning, doe de fit en bepaal de weerstandswaarde. En ChatGPT antwoordt netjes met deze figuur, de gefitte lijn en de weerstandswaarde 1719 ohm, perfect juist. Dus net zoals bij de Franse opdracht, geen denkwerk nodig. Je schrijft dit tekstje en je krijgt je figuurtje eruit. Nu, toen ik dat zo aan een leraar vertelde, dan zei hij, ik heb daar geen schrik van, want mijn leerlingen die gaan dat veel te veel moeite vinden om zo'n lap tekst in ChatGPT te tikken. Maar wees gerust, jullie leerlingen zijn slimmer dan dat. Ze nemen een foto van dit blad, geven die foto aan ChatGPT en ze schrijven, ja, maak een practicumverslag in Word dat dit practicum oplost. En daar komen deze 2 bladzijden uit, klaar om in te dienen. Als je naar de details kijkt, staat er wel, de weerstandswaarde is 1600 en een beetje ohm. Niet hetzelfde resultaat als daarnet. Wat is hier misgegaan? Als je kijkt naar de foto van de getallen en de getallen die daarin staan, ja, deze 1, Europees geschreven 1, is op zijn Amerikaans herkend als een 7, dus de data waren een beetje anders, maar los daarvan was het een perfect opgelost practicum. Dus ja, ook de leerlingen in wiskunde en wetenschappen hebben perfecte mogelijkheid om met dergelijke tools hun opdrachten zonder nadenken uit te voeren. Dat is de realiteit, dat is de situatie van dit moment. Hoe kunnen we met aanpassen en omarmen, hoe kunnen we daar iets mee doen? Nu, laat ons het praktisch maken.
En ik ga een paar voorbeelden geven vanuit het standpunt van de leerlingen. Wat kunnen de leerlingen ermee doen? En een paar voorbeelden als hoe kan de leraar het inzetten. De leerlingen, wel, als die tools er nu eenmaal zijn, dan zouden we toch liefst hebben dat onze leerlingen die op de best mogelijke manier gebruiken. Dus leerlingen leren om op de meest correcte manier met zo'n chatbot om te gaan, bijvoorbeeld door goede prompts te leren schrijven, is een taak voor het onderwijs. Een nieuwe taak, een nieuwe instructie voor het latere leven die we de leerlingen moeten bijbrengen. En die leerling Frans van daarnet, die deed dat eigenlijk op de goede manier. Die volgde het bijna standaard recept tegenwoordig van eerst de artificiële intelligentie een context te bieden, een rol te laten spelen. Jij bent nu leerling in het 5e middelbaar. Dan de inhoud te beschrijven van wat je van die chatbot verwacht. Namelijk die tekst die gaat over de invloed van TikTok en zo verder. En die tekst moet in het Frans staan. En dan gevolgd door een concrete vraag. Schrijf mij die tekst en voeg er 2 taalfouten aan toe. Een prompt die op deze manier gemaakt is, daar zal vaak een zinvol antwoord uitkomen. Als leerlingen zomaar zeggen van, schrijf mij een huistaak Frans, dat is veel te breed. Dus je moet leerlingen leren om de juiste vraag te stellen. Dus dat is het eerste aspect. Tweede aspect, iets dat een mentale omschakeling verwacht van ons en van de leerlingen, blijven doorvragen. Wat bedoel ik daarmee? We krijgen die taak Frans terug en als ik dat als leerling lees, dan denk ik, misschien is dit Frans, zelfs al staan er 2 taalfouten in, toch een beetje te goed voor mij. De leraar zal dit nooit geloven. Dus aanvaard het antwoord niet zomaar, doorvragen. En je vraagt aan ChatGPT, lijkt mij wel oké als startpunt, maar ik zou die woordenschat liever wat eenvoudiger hebben, want voor mij lijkt dit ongeloofwaardig goed. Maar hou er wel nog altijd 2 taalfouten in. Goed, en dan krijg je een nieuw tekstje, nog altijd 3 zinnen met een eenvoudiger woordenschat. Dus leer leerlingen aan, wees niet tevreden met het eerste antwoord dat eruit komt. Vraag door tot het antwoord echt hetgene is wat je wil. Dat is een interessante strategie. En als de leerling echt verstandiger mee omgaat, dan gaat hij nu nog een stap verder. En gaat hij spontaan gaan doorvragen, in die 2 gevallen, die moeilijke tekst en die eenvoudige tekst, wat waren nu die taalfouten? En dan krijg je hier een nette uitleg en dan leert de leerling wel nog een beetje Frans. Zelfs zonder zelf die zinnen geschreven te hebben. Dus doorvragen is een strategie waar waarde in zit. En ik zei daarnet, dat is een omschakeling in ons denken. Ja, want het is een heel andere manier om met computers om te gaan dan we gewoon waren. De computers tot enkele jaren geleden, die waren lineair, algoritmisch, reproduceerbaar. Als je daar altijd dezelfde input in stak, dan kwam er altijd dezelfde output uit, of die nu goed of fout was. Alles was volledig deterministisch. Met chatbots is dat niet meer zo. Een andere manier om dit voor te stellen is, als je vroeger aan een computer een vraag stelt en het antwoord op 1 + 1 is 3, dan zou je zeggen, daar zit een bug in dat programma, die computer is fout. Als een chatbot zegt dat 1 + 1 3 is, dan ga je doorvragen en dan zeg je, nee, ik geloof u niet, probeer een beetje beter te doen. En dan kom je uiteindelijk vaak wel tot het goede antwoord. Het is een totaal andere manier om met software te interageren. Dus dit soort dingen is zeker waardevol om aan leerlingen aan te leren. Een tweede gebruik die meteen op heel veel plaatsen in scholen toepasbaar is. Probeer eens om chatbots te gebruiken als tussenstap tussen jezelf en van die oude, complexe, deterministische software. Excel wordt in veel scholen worden er lessen in Excel gegeven.
Excel is een zeer nuttig instrument. Ik ben fan. Ik gebruik het bijna dagelijks, al jarenlang. Maar als je aan iemand Excel wil aanleren, ja, misschien is zo'n chatbot wel de perfecte leraar daarvoor. En ik wil illustreren met een voorbeeld hoe ik dat zie. Ga eens heel ver terug in de tijd. Zijn er mensen die dit scherm herkennen? Ja, iedereen die de hand opsteekt heeft haren die zo'n beetje beginnen te kleuren als de mijne. Het startscherm van MS-DOS. Je zet je computer aan, begin jaren 90 en voilà. Nu is het aan u. Doe maar. Hier staat een promptje te blinken en als je de taal van de computer niet spreekt, dan kan je daar dus de botten mee beginnen. Maar computers evolueren. Jaren later kwamen er dingen als Windows en die stelt u al iets begrijpelijker vragen. Ik weet nog altijd niet wat het gevolg van deze actie zou zijn, maar het is toch al iets duidelijker wat er van mij verwacht wordt. Ik kan ja of nee, ik kan toestemmen of afkeuren. Dus computers praten meer menselijk. Met chatbots is dat nog een stap verder. Daarmee interageren we volledig in menselijke taal. We begrijpen elkaar misschien nog niet op elk punt even goed, maar ons communicatiemiddel is de gewone taal. Als ik nu naar iets als Excel kijk, typisch heel veel formules. Ik probeer een opdracht te verzinnen die ik in Excel niet meteen zou kunnen oplossen. Ik geef een heel eenvoudig blad met 1 datumveld. En ik wil in dit veld hiernaast de naam van de dag van de week waarop de persoon die op die datum geboren is 25 jaar oud wordt. Zijn er mensen hier die dit direct in Excel kunnen opschrijven? Is daar een formule voor? Daar bestaat een formule voor, dat zal wel. Zijn er mensen die zeggen, als ik 15 minuten tijd krijg, krijg ik dat wel uitgepuzzeld? Veel mensen knikken. Het goede nieuws is, 15 minuten zal niet meer nodig zijn, eerder 15 seconden volstaat. Want je kan deze vraag aan ChatGPT stellen. Geef mij een formule voor een Nederlandstalig Excelblad, want ik wil geen Engelse codewoorden in mijn formule, die precies die opdracht uitvoert. ChatGPT geeft jou een antwoord. Het gaat om deze formule. We kopiëren die, plakken die in het Excelblad en ja, dit veld A1, dat moet nog aangepast worden naar het veld waar die datum staat. En we zien die persoon wordt 25 jaar op een woensdag. Dus een taak die we misschien wel hadden kunnen doen als we 15 minuten tijd hadden, die wordt voor ons opgelost door de tutor, zou je kunnen zeggen, de chatbot als Excel-tutor. We gebruiken de chatbot als tussenschakel tussen onszelf, onze basiskennis, en complexe software waar we niet meer het boek van 600 bladzijden MS-DOS doorworstelen, zoals ik begin jaren 90 ooit heb moeten doen. Daar zit heel veel kracht in. En het goede nieuws is ook, hiermee verlies je eigenlijk niets. Dit stimuleert de creativiteit. Je kan hier direct van alles meer mee gaan doen. Nu ik die formule ken, ik was hier wat mee aan het spelen met dat blad en dan dacht ik, maar ja, 25 jaar, dat is 1 keuze. Ik zou nu ook kunnen met diezelfde formule, ik neem die datum als variabele en ik kan zien op welke dag is die persoon geboren. Ja, op een zondag. Hij wordt op een maandag 1 jaar en zo verder. Hij zal 100 worden op een vrijdag. Ik kan daar statistiek op beginnen doen. Dus het zet een heel denkproces in gang van creatieve tussenstappen of vervolgstappen, omdat je je niet meer moet bezighouden met de techniciteit. De techniciteit, die formule vinden, daar helpt de chatbot jou bij. En eens je de formule hebt, kan je die gaan toepassen en daar allerlei creatieve dingen mee doen. Dus ik denk dat dit ook een boodschap is die naar de leerlingen toe nuttig is. Durf eens programma's te gebruiken waar je zelf nog zelfs geen lessen over gehad hebt, maar waag de stap met de chatbot aan jouw zijde als degene die jou erdoor gidst, die jou uitleg geeft. Heel vaak zal dat werken. Niet altijd, uiteraard, maar je kan er iets mee doen. Dat was de kant van de leerling.
de kant van de leraar. Hoe kun je als leraar artificiële intelligentie nu vandaag gebruiken om je eigen werk te verlichten? Uiteraard op dezelfde manier als vele andere mensen dit kunnen doen. Als hulp om dingen te schrijven, als hulp om op ideeën te komen. Daar ga ik het niet over hebben, want dat is niet specifiek voor leraren. Een manier die wel direct in veel lessen toepasbaar is, om snel uitgewerkte oplossingen van oefeningen te vinden. Bijvoorbeeld, ik ga naar mijn eigen domein, fysica, en ik heb hier een vraagstuk dat typisch in een 4e of 5e middelbaar aan bod kan komen. Een bloempot van 2 kilogram valt van een vensterbank van de eerste verdieping. Wat is de snelheid van die bloempot wanneer hij 3,5 meter lager op het voetpad terechtkomt? En ik vraag aan ChatGPT, ja, ik geef die een rol. Je bent een leraar fysica en je staat erom bekend om heel heldere uitleg te schrijven voor een handboek. Dus je dwingt hem echt in de rol waarin hij zo goed mogelijk moet presteren. Maak nu voor jouw leerlingen een heldere en goed beargumenteerde uitwerking van die oefening. En het hoeft ons niet te verwonderen, dit rolt snel op je scherm voorbij. Jij als expert kan even controleren, kloppen die formules waar hij op komt? Ja, inderdaad, dit is de formule die ik verwacht. Met het voorbeeld, ja, is dit ook het getal dat ik verwacht? Dus dit lijkt oké te zijn. En uiteraard ga je het dan nog eens helemaal doorlezen om daar zeker van te zijn. Maar bij dit soort middelbare schoolfysica maakt ChatGPT heel weinig fouten meer, is mijn ondervinding. Dus snel uitgewerkte oplossingen maken, dat gaat op die manier. Ik zet er hier wel bij, indien nog nodig, want, en goed, daar ben ik niet uit, daar moeten we nog met z'n allen ondervinden. Misschien moeten we dit niet meer doen als leraren. Misschien leren we onze leerlingen beter om snel zelf die uitgewerkte oplossingen uit een chatbot te halen. Voor die oefeningen waar zij er het meeste nood aan hebben. Misschien is dat nog efficiënter dan het zelf te willen schrijven. Een stapje verder. Ja, die uitleg die stond wel op mijn scherm. Maar dat geef je op die manier niet aan leerlingen. Je wil dat op een deftig geprinte pdf of een pdf die ze in het schoolsysteem vinden. Je wil dit netjes uitgeschreven hebben. En dus zou je nog alles moeten overtypen in een nette tekstverwerker, in Word of LaTeX, naar gelang wat je het liefst gebruikt. Daar kruipt nog altijd tijd in. Kunnen we daar tijd winnen? Wel, nadat ik die oplossing hier kreeg, kan ik vragen aan ChatGPT, prima oplossing, kan je dit ook omzetten in LaTeX-code? En daar komt een heel bestand uit, veel te lang om op een scherm te passen, maar je kan het kopiëren. Je plakt het in jouw favoriete LaTeX-environment, Overleaf, gratis te gebruiken voor iedereen. En compileren en daar komt een nette pdf van 2 bladzijden uit die je zo aan je leerlingen kan geven. Dezelfde tekst van daarnet, maar nu geconverteerd naar een LaTeX-document en vandaar naar een pdf. Omdat het een LaTeX-document is het dus editeerbaar. Wil je dus sommige formuleringen veranderen of daar nog zinnen tussen zetten of stukken schrappen, dan heb je daar de volledige vrijheid, maar je start van het document dat de chatbot jou gegeven heeft. Ben je geen LaTeX van en werk je liever in Word? Ja, in Word gaat het ook, maar formules en Word, dat wil alles mislopen. Dus ja, zeker voor een publiek van leerkrachten, wetenschap en wiskunde, LaTeX. Daar is het voor gemaakt. En opnieuw, als ik zo'n voorbeeld zie, als ik daar toevallig aldoende op bots, ja, dat triggert weer creativiteit. Dan zie je mogelijkheden waarbij je dit een stap verder kan gaan inzetten. Mijn zoon had op dat moment een cursus wiskunde, 5e middelbaar, waar er heel veel netjes getypte pagina's in zaten, maar zo af en toe
een handgeschreven pagina ertussen, omdat de leerkracht besefte, dit is iets waar mijn leerlingen snel extra hulp, uitleg bij nodig hebben. Dus ik maak een handgeschreven blad en dan kunnen ze daarmee verder. Perfect, maar die leerkracht kan nu ook, als hij de chatbot gebruikt, hier iets anders mee doen. Hij kan een foto nemen, die foto die daar op het scherm staat, die aan de chatbot geven en vragen, zet dat om in LaTeX code. En daar komt jouw document meteen in LaTeX, of geconverteerd naar PDF, komt hij eruit. Ik ben redelijk handig met LaTeX, maar zelfs deze eenvoudige formules coderen, dat vraagt een paar minuten tijd. Hier is het een kwestie van seconden. Het moet natuurlijk juist zijn, dus laat ons zien, klopt het een beetje? Dus ik neem één vergelijking eruit, deze hier, en ja, er staat precies wat ik bedoeld had. Een andere, deze, hier staan die a's als superscript en hier staan ze plots als deel van het argument. Was dit een klassiek stuk software geweest, dan zou je nu zeggen, het werkt niet, bug, moet terug naar de firma. Het is artificiële intelligentie, dus je gaat doorvragen en je zegt, ja, nee, op die formule heb je een fout gemaakt. Die superscripten, die A staat niet op de juiste plaats. Dus je dringt aan om dat goed te krijgen. En hij maakt een nieuwe versie. Maar nu staan die A's als subscript, niet als superscript. Als leraar wiskunde weet je, dat is de Amerikaanse logaritmenotatie. Niet toevallig dat hij die waarschijnlijk gebruikt, want die zal vooral getraind zijn op Engelse teksten. Maar ik wil het in de Europese notatie, dus nog eens aandringen. En uiteindelijk komt daar de juiste formule uit. Dus een paar iteraties. Het is niet zo meteen gegarandeerd juist. Je moet een paar keer over en weer doorvragen. Maar als je blijft doorvragen en als je jouw expertkennis gebruikt bij dat doorvragen, dan kom je op de juiste formules, of kom je op het juiste resultaat. Dus na die stap is mijn document nu volledig correct omgezet. En nog altijd veel sneller dan ik dat zelf had kunnen typen. Dus LaTeX in Overdrive voor onderwijstoepassingen. Ik zie daar heel veel mogelijkheden in. De laatste grote categorie is misschien iets minder rechtstreeks wiskunde-wetenschappen, maar kan toch voor veel leerkrachten betekenisvol zijn. Administratieve rompslomp automatiseren. Hoe kan een chatbot jou daarbij helpen? Wel, ik geef hier het voorbeeld van groepswerk. Ik heb hier 5 denkbeeldige leerlingen, die maken een groepswerk en op het einde van het groepswerk vraag je om elkaar feedback te geven, peer feedback. Dus elke leerling geeft op elk van de 4 andere leerlingen op een gestructureerde manier feedback over hoe heb jij in de groep gewerkt. En ze doen dat al jarenlang met de technologie van de voorbije jaren. Een formulier, een Google Form bijvoorbeeld, waarin ze een naam zeggen, de naam van de leerling op wie ze feedback geven, 1 voorbeeld van wat die leerling heel goed gedaan heeft in het groepswerk, 1 voorbeeld waar die leerling nog in kan groeien. En dat doet iedere leerling 4 keer voor al 4 zijn collega's. Dus je hebt 5 maal 4 lijnen tekst die je netjes in een spreadsheet krijgt. So far so good. Dit gaat heel snel en efficiënt. Maar nu moet je die informatie bij de leerlingen terugkrijgen. De leerling die feedback krijgt, die moet zijn 4 sterke en minder sterke punten zien. En liefst zonder die namen van die andere leerlingen daarbij, want je wil dit anoniem houden. En daar kruipt voor de leraar dan wat administratief knip- en plakwerk bij. Je moet die spreadsheet wat herordenen, de secties eruit knippen, in een apart Word-documentje plakken en zorgen dat je nergens onderweg een cel vergeet en dat dan naar een PDF omzetten om aan de leerlingen uit te delen. Die administratieve taak, die durf je nooit aan een chatbot uitbesteden. No way. Want er zitten altijd van die onverwachte misverstanden in of zaken waarop de chatbot plots iets anders gaat reageren. Dus
de kans dat hij iets verkeerd doet met die feedback is groot. Dus ik zou dat nooit vertrouwen om de chatbot dit te laten oplossen. Toen ik met zo'n voorbeeld bezig was, had ik zelfs al eens per ongeluk op enter gedrukt. En dus de vraag echt aan een chatbot gesteld, maar op enter gedrukt voor mijn document hier gevuld was. Dus ik gaf hem een leeg document mee. En er kwam perfect pdf's met feedback voor, die nooit gegeven was. Dus Dat is pas administratief. dat is administratieve vereenvoudiging, ja. Maar niet van het soort die we willen. Dus dit valt echt in wat we deze ochtend zagen in de categorie van high-risk toepassingen. Met dit soort informatie, daar ga je een chatbot nooit mee vertrouwen. Ja? Zou je hem echt nooit vertrouwen? Bijvoorbeeld, stel je nu voor, het is een voorbeeld, hè? Maar mocht je nu een filter op die Excel zetten en gaan filteren op je geeft feedback over en dan daar alleen maar Annie uitfilteren bijvoorbeeld, ik zeg zo maar iets. Zou het dan al veiliger zijn, omdat je minder namen in de vergelijking hebt? Misschien wel, maar je bent echt verplicht om dan echt het eindproduct lijn per lijn te gaan lezen en echt te controleren met het origineel om zeker te zijn dat er nergens een fout in zit. En dan is de kans dat hij een fout maakt is relatief groot. En omdat die kans bestaat, hoe klein dat zo ook is realistisch. Dus daarom ben je verplicht om alles na te lezen en te verifiëren en heb je eigenlijk geen tijdswinst geboekt. Maar er is een tussenstap waarmee je die tijdswinst wel kan behouden. Als je ChatGPT opent, dit is denk ik nu op dit moment alleen in de betalende versie, ben ik niet 100% zeker. Er is een toepassing werken met Canvas, waarmee je dus een programmeeromgeving maakt, waarbij je in de ene kolom aan de chatbot vertelt, ik wil iets programmeren dat dit en dit en dit doet. En aan de andere kant maakt hij voor jou een stuk code in de taal die hij wil. Of dat je die taal nu kent of niet, speelt eigenlijk geen rol, waarin die code uitgevoerd wordt. Dus ik vraag aan de Canvas, is een hele lange tekst, schrijf mij een stuk Python-code. Python, ja, ik kan dat een beetje oppervlakkig lezen, maar eigenlijk ken ik die programmeertaal niet ten gronde. En dus ik vraag een stuk Python-code dat deze opdracht uitvoert. Lees dit Excel-bestand. En ik zeg erbij, ik zal je dat straks via een commandolijn meegeven. In dat Excel-bestand zie je een aantal kolommen, daar staat dit en dit en dat. Dit Excel-bestand bevat feedback die leerlingen op elkaar geven. Ik wil dat dat stuk Python-code dat document omzet naar Word-documenten, 1 Word-document per leerling, waarbij je de positieve feedback in één kader hebt en de groeifeedback in een ander. Daar schrijft het, dus dit is het canvas. Hier komt de dialoog met ChatGPT, hier komt de Python-code, die ik dus eigenlijk niet echt kan lezen. Maar dat is geen probleem, want dit ga je testen. Je gaat die Python-code laten uitvoeren op een voorbeeldbestand en controleren of het doet wat je wil. En eens het doet wat je wil, dan is het repetitief. Hier zitten we terug in de klassieke software. Dit is één stuk software dat getest is voor een taak en dat die taak oneindig veel keren correct zal uitvoeren. Dus al je feedback kan je met dit stuk Python-code dan met een gerust hart wel verwerken. Dus ik kopieer deze Python-code, ik plak het in pakweg Notepad, een gewone teksteditor. Ik bewaar het op mijn computer als, wat was de naam, feedback.py. En dan in Windows het cmd-commando om de oude DOS-box weer op te roepen. Dus we zijn direct weer in begin jaren 90. Ik heb mijn prompt. Daar zet ik Python, want ik wil Python-code uitvoeren. Welke Python-code? Deze die ik net geschreven heb. En dit is mijn Excel-document met mijn 20 lijnen tekst. Een paar seconden later krijg ik de boodschap aan. Al die Word-documenten zijn aangemaakt. En één zo'n Word-document ziet er zo uit. En dit kan ik nu digitaal of op papier met mijn leerlingen delen. Dit was van de eerste keer juist. Geen iteratie nodig, direct juist.
Voor complexere opdrachten zal dat allicht wat meer tijd vragen, wat meer iteraties vragen. Maar je hoeft dus geen programmeur meer te zijn om een aantal van die eenvoudige, maar repetitieve en langdurende processen, om die te automatiseren. Dus toepasbaar voor heel veel administratieve processen. Alles waar data van het ene document naar het andere document moet verhuisd worden of van formaat veranderd worden. Alles waar repetitiviteit en reproduceerbaarheid belangrijk zijn. Dus je wil zo'n feedbackdocument iedere keer juist hebben. Je wil geen foutenmarge van 1%. Alleen maar gebruiken als je de mogelijkheid hebt om echt die code te testen. Je moet echt een stuk software hebben dat op een voorbeelddocument precies doet wat jij wil en zeker zijn dat het dat doet. En pas als die test gebeurd is, dan het op echte data gebruiken. En ter geruststelling van de leerkrachten ICT, dit betekent niet dat leren programmeren niet meer belangrijk is. Dat blijft een zeer nuttig stuk kennis, alleen je hoeft geen geschoolde programmeur in x aantal talen meer te zijn om op deze manier snel een aantal stukken software te maken die voor jou zeer nuttig zijn. Zo'n feedbackdocument dat bespaart mij, of zo'n feedbackprogramma bespaart mij iedere maand een halve dag werk. Ik heb iedere maand een sessie waar ik een hele reeks zo'n feedbackdocumenten moet verwerken. En ja, dat is nu een taakje van minder dan een uur geworden, terwijl dat anders een halve dag was. Een heel andere manier om administratieve processen te versnellen is het er weer rechtstreeks in de chatbot steken, maar voor andere toepassingen. Bijvoorbeeld mijn vraagstuk van de bloempot. Ik zou willen een toets geven waarbij niet iedereen precies dezelfde vraag krijgt. Dus de massa van die bloempot die mag een beetje variëren. Die verdieping, ja, dat hoeft niet de eerste verdieping te zijn en er hoeft dus geen 3,5 meter boven de grond te zitten, maar ik wil wel nog altijd de snelheid kennen. Ik vraag aan de chatbot, maak een Word-document van 5 bladzijden met op elke bladzijde 1 variant van die vraag waar je een beetje aan de cijfertjes geprutst hebt. En, omdat ik de chatbot niet 100% vertrouw, geef mij een 6e bladzijde waar een tabel op staat waarin ik kan lezen op variant A die op de eerste bladzijde staat. Daar heb je die gegevens gebruikt en dan is dit het eindresultaat dat je verwacht. Dus proberen mij in te dekken tegen mogelijke fouten die de chatbot gaat maken. En daar is het antwoord van de chatbot. Oké, ik heb je Word-document van 6 bladzijden gemaakt. Download het hier. Ik ga erin kijken. Dus dit zijn de eerste 3 bladzijden. En als ik lees wat er staat, om een of andere reden is hij opeens in het Engels begonnen. Niemand weet waarom, maar dit zijn de dingen die kunnen gebeuren. De chatbots doen soms zaken dat je afvraagt waar komt het vandaan, maar ze doen het. En mijn label, heb ik nu niet gezegd, maar ik had gevraagd in de prompt, zet dat aan de rechterbenedenhoek van de bladzijde. Het zit daar gewoon tegen de tekst geplakt. Dus hij heeft al 2 dingen gedaan die ik eigenlijk niet wou. Zijn tabelletje ziet er oké uit, verschillende massa's van de bloempot, 5 verschillende verdiepingen. Hij heeft wel die verdiepingen altijd mooi 3,5 meter hoger gemaakt. Oké, maar ik had er graag wat meer variatie in gehad. Uiteindelijk allemaal geen probleem. We weten wat we moeten doen met dit soort software. Doorvragen. En ik vraag, zet die labels in de rechterbenedenhoek. Zorg dat de antwoorden of de opgaven en de oplossingen in het Nederlands zijn. En die hoogtes die moeten niet telkens perfect veelvouden van 3,5 meter zijn. Hij beweert dat hij dit oplost, of dat hij dus de nieuwe versie maakt volgens deze instructies. En als ik kijk, oké, dus het is in het Nederlands. Mijn hoogtes zijn niet meer precies 3,5 meter verschillend. En ik kan snel met
een spreadsheet of wat dan ook controleren. Ja, die oplossingen zijn inderdaad de correcte oplossingen. Dus ik heb mijn toets om uit te delen in 5 varianten en ik heb mijn oplossleutel voor alle varianten in 1 keer. Tijdsbesparend, ja? Is dat ook in de gratis versie dat je een Word-document kan downloaden? Ik verwacht van wel, maar ik heb het niet. Ja. Dat is wel handig. Wat er verschillend zal zijn, dat is als je een paar keer die dialoog doet, zal je na x aantal keer zeggen, wacht nu een paar uur voordat je een nieuwe vraag kunt stellen. En kan je hem ook vragen om commas te gebruiken in plaats van punten? Ja, dat zal zonder twijfel zo Ik zijn. heb Ja. ook een experiment gedaan en dan was het soms een komma en soms een punt. Ja. Maar als je het precies vraagt, ja, zo worden je prompts snel langer en langer en langer. Hè. Hou een bibliotheek van goede prompts bij, want dat kan heel nuttig zijn. Net zoals bij vele van de vorige voorbeelden, eens je daarmee bezig bent, zie je misschien andere mogelijkheden, creatieve toepassingen. Dus ik was nu wel tevreden met mijn 5 varianten, maar misschien toch eens een stapje verder proberen. En het moet niet altijd die saaie bloempot zijn die van de vensterbank valt. Kunnen dat geen andere voorwerpen zijn? En ja, mag gerust grappig zijn, dus geen beperkingen, laat u maar eens goed gaan. Welke oplossingen komen er hieruit? En dan spreekt hij over watermeloenen, bowlingballen, rubbereenden, een oude laptop, een opblaasbare flamingo die van de vensterbank valt. Spielerij, maar het brengt u misschien op ideeën. Want oké, dit is een fysica-vraagstuk. Een opblaasbare flamingo, gaat die echt even snel naar beneden dwarrelen als een bloempot? Volgens de formule wel. Maar ja, goed, het hele verhaal van wrijving, ja, dit is een perfecte insteek om dat aspect in de les aan te snijden. En ik kan vragen, geef mij nog een tekeningetje om deze toepassing te illustreren. En hups, je hebt weer een idee voor een volgende taak of een volgende les. Dus, samengevat, we gaan perfect in tijd eindigen. Wat zijn de tips en de boodschappen die ik probeer mee te geven? Vanuit het standpunt van de leerling. Het is zeker een goed idee om leerlingen te leren goed met chatbots om te gaan. Dus ze leren wat zijn goede prompts, hoe kunnen we die maken. En om leerlingen de weg te tonen naar hoe ze een chatbot kunnen gebruiken als tussenstap naar complexere, maar meer klassieke software. En voor leerkrachten, waar kan je zelf die chatbots goed inzetten? Bijvoorbeeld om snel uitgewerkte oplossingen te schrijven, om alles wat met LaTeX te maken heeft op een vlotte manier te verwerken en om een reeks van uw administratief werk uit te schakelen via programmeertussenstappen. Als jullie de dia's hiervan willen hebben, dan staan die op dit moment op dit adres beschikbaar. De QR-code wijst daar naartoe. En als alles technisch in orde is, dan zal vanaf morgen deze presentatie op YouTube te vinden zijn. Moesten er bij de discussie nog dingen zijn, ik heb nog een reeks backup materiaal, maar moest er daar dus iets tussen zitten wat je precies interessant vindt, kunnen we daar nog op ingaan. Maar alle andere vragen zijn ook welkom. Boeiende discussies, maar ik krijg het signaal dat de koffie koud wordt. Dus we kunnen misschien hier afronden en bij de koffie verder discussiëren.